Kan jij hem iets naar beneden doen, Henry? Ja, dan moet hij er even uit, ja. Hij moet daar helemaal goed in sluiten, hè? Het is een beetje lastig, want dit is roestvrij staal en het knapt zomaar. Oh, rustig aan. Zet hem hier maar tegen die dikkere bulten weg, of is dat deze niet? Deze is te rond. Ja, dat project is in samenwerking met beide gemeentes, Achtkarspelen en Tietjerkstradeel. De mensen zonder werk weer ritme zien te krijgen. En te helpen aan een baan met, nou ja, eigenlijk met het restaureren van die schepen. Laat ik het zo zeggen, dat is eigenlijk wat we hier doen. Ik ben kapsterweg en ik ga in de gehandicaptenzorg zitten. Door omstandigheden ben ik in de bijstand kwam. Nou, dat wilde ik helemaal net. Dus toen ben ik naar de gemeente gegaan. En die zei van, toen ga ik zeggen van, nou ja, ik wil dat helemaal net. Ik wil mijn eigen geld heel graag zien. Nou, toen zeiden ze van, nou, wat was dan de waan? Nou, ik zei iets in de zwaar, of weet ik veel wat. En toen zeiden ze, waarom was het lastig? Nou, toen ga ik ze dus echt uitlaken. Zo van, nee, je bedoelt hier echt net. Maar toen zeiden ze, nou, ga toch maar eens een dag heen om te zien als ze het leuk vindt. Nou, dat ga ik doen. Nou ja, en ik vind het dus echt heel erg leuk, ja. Ik zei het daar, ik ben een dikke bak op de camera gaan, dat is echt net een mis. Ik krijg een hele grote meisje, maar het is net niet iedereen die het lukt, hè. Het succesverhaal die hierachter zit toch hier toch van die meisjes zelf af. Wordt het? Wordt het net, dan krijg ze er graag bij leren. Lukt het? Dan hebben we dan gauw een hoosje en nadat we eerst de proeflaatlijn hebben. Maar ja, toen ik haar die proeflaatlijn heb, moest ik eerst toch iets ziekje. Wij zitten er nog altijd goed in. Dus we hebben van alles even nog wat proberen. En op een gegeven moment, ja, aluminium, nou dat is net een vuilvak. Al die scheepwerken hebben alleen maar mannen. En het had een werkkastje om daar eerst in te komen. Ik ben hier vanaf september. Ja, inmiddels ga ik in diploma tegen aluminium halen. Ja, doe dit nog even en dan, ik ben ook sinds kwart aan het werk. Dus ja. Er is toch een baan? Nou ja, ja. Ja, inderdaad. Als lasker? Ja, aluminium in de scheepsbouw. Bij Stapel Watersport in Jerwoud. Ja. Nou, dat joeg wel even een lekker gevoel, denk ik. Ja, het is hartstikke leuk. Ik ben er ook helemaal, ik had er heel erg naar de zin. Ik ben super wies met die mannen daar. Dus ja, heel leuk. We hebben ongeveer de afgelopen 3,5 jaar 80 man hier gehad, waarvan zo'n beetje de helft aan het werk is. Dus het is echt wel succesvol. Ja, daar zijn we wel heel blij mee.